Marga Vermu en ik ben burgemeester van de gemeente Sluis. En elke aflevering zal ik één vraag die gesteld is door een inwoner of soms een groepje inwoners beantwoorden. Het parkeerbeleid. Ik krijg met regelmaat te horen, hoe zit dat met de app? Ik weet niet hoe ik het moet doen met mijn bezoekerspas. Is daar ook een oplossing voor de oudere mensen, voor mensen die dus niet zo handig zijn bij de telefoon? Ik hoor het graag. Sinds 1 januari 2024 regelen we voor vergunninghouders en bezoekers in Sluis en Cadzand-Bad dat digitaal dient plaats te vinden. Dat betekent aan de ene kant dat inwoners digitaal hun bewoners- en bezoekersparkeervergunning kunnen aanvragen. En daarnaast is de bezoekersparkeerschijf verdwenen en dient men elke keer het kenteken van het bezoek online aan of af te melden. Dat gebeurt via een speciale website die eruit ziet als een app. En ik kan me heel goed voorstellen dat deze verandering, vooral voor ouderen die wat minder digitaal vaardig zijn, erg lastig is. Als je niet in het bezit bent van een computer, een smartphone of een tablet, dan zijn er natuurlijk wel een aantal mogelijkheden. Een van de mogelijkheden is om wat hulp te vragen bij familie, iemand die u vaak ontmoet, een buurman, buurvrouw, vrienden, etc. Maar daarnaast is het ook mogelijk, en dat is heel goed ingevuld in het hele land bij ons, bij de bibliotheken, om daar een cursus te volgen om digitaal wat vaardiger te zijn. Dus dat zou misschien ook een idee zijn. En natuurlijk kunt u altijd terecht bij ons klantencontactcentrum, hier in het gemeentehuis. Wij zijn gelukkig in de gemeente Sluis, waar u zich nog niet hoeft aan te melden als u ons een bezoekje wilt brengen. Dus loop binnen op de bezoekersuren en u kunt uw vraag altijd bij ons stellen en langskomen en kijken of we u kunnen helpen. Daarnaast kunt u ook uw bezoek machtigen om, zeker bezoek wat vaak bij u komt, om digitaal machtigen om een bezoekersvergunning aan te vragen. Dus dan hoeft u het niet elke keer opnieuw te doen of uw bezoek hoeft dat ook niet elke keer opnieuw te doen. Hij of zij kan zich dan eenvoudig aanmelden. Ik ga ook regelmatig op bezoek bij ouderen. Die zijn dan bijvoorbeeld 16 jaar getrouwd of soms nog veel meer jaren. En mijn ervaring is dat de meeste mensen toch heel goed overweg kunnen met een tablet of hun telefoon. Maar natuurlijk is dat voor bepaalde mensen altijd heel erg lastig. Maar ik hoop dat de hulpmiddelen die ik hier nu heb genoemd, dus in ieder geval het machtigen van uw bezoek om een vergunning aan te vragen, het klantencontactcentrum van onze gemeente waar u kunt binnenlopen of de bibliotheek waar zij ook u wegwijs kunnen helpen. Ik denk dat het met die 3 mogelijkheden zeker goed moet lukken om deze misschien wat ingewikkelde verandering toch goed door te komen. Heeft u misschien ook een vraag voor de burgemeester van Sluis? Maak dan thuis even een filmpje met je vraag en stuur die dan op naar joel@rtvscheldemond.nl.